zin. Dus ik wel hoor. Zo leuk? Moet het juist lang zijn als je zwanger bent? Zoenen! Zoenen! Echt wel? Ik ga even deze maken. Nou ja, het is sowieso wel handig om te hebben, joh. Oké, dit is binnen. Wauw! Die tas. Goedemorgen allemaal, het is zondag. Het is 10:30 en we gaan lekker ontbijten. Er zitten croissantjes in de oven. Dit is nog een stukje kaneelbroodje van gisteren. Lekker. Wat is er? Jawel, op deze foto zie je zo die lijntjes. En ik vind dat gewoon, weet je, je weet dat er meer in die broek zit. Dit klinkt zo erg. En ik ben weer bij Ro. Ik ben dus sinds vorige week woensdagavond was ik bij haar. Weer super lang. En nu ben ik weer bij Ro in Amsterdam. Weer perfect gecombineerd. En ik was er 2 weken geleden nog. En toen hadden we elkaar heel lang niet gezien. En nu zien we elkaar weer. En ze was ook jarig geweest heel lang geleden. En ik heb nu eindelijk haar cadeautje mee. Maar typisch. Ik moet het kaartje nog schrijven. Heel leuk kaartje. Maar altijd als ik zeg maar zo dol ben op mijn vriendinnen. Dan weet ik niet wat ik moet schrijven. Want dan wil ik niet een soort van slijmkaart. Sorry, een soort slijmkaart sturen. Dus ik moet nog even dat schrijven. En ik heb een heel lekker goodie pakketje met allerlei hele lekkere spulletjes erin voor haar. Oh my god! Nee! Riep jij net Lot? Riep jij net Lot? Hè? Riep jij Lot? Nee? Ja, ik riep Lot! Ik denk dat dat kan niet. Ik ben met Ro aan het overleggen wat ik op Ro. Ik zeg, ik wil niet slijmen op de kaart. Ro, ik doe gewoon dit en zo. We zijn even aan het overleggen wat ik op Ro de eigen ja, kaart ga zeggen. Gefeliciteerd met je verjaardag. Oké, gefeliciteerd met de verjaardag. Je hebt de pup gelaten. Nee. Is het de koelkast? Ik heb echt niet. Nee, ik zou, als ik het had gedaan, zou ik nu echt gezegd hebben. Weet je? Dit is niet de koelkast. Maar wij schelen helemaal niet zo heel veel dus. Nee, het voelde altijd veel langer. Maar dat op die kwam leeftijd. Wij, juist, verschillende... Wij hebben een tijdje in een andere generatie gezeten. Ja, raar, hè? Ik was 13, 14, 15, 16. En toen ging jij al naar je 20s. En ja, dan ben je anders. Ja, dat is echt raar. Dan voel je ook een stuk volwassener. Ik voelde me echt altijd op een gegeven moment ouder. Ja, maar oké, toen ik op de ging studeren, zat jij nog op de middelbare, was jij nog niet eens je eindexamen. Dat is een hele andere fase. 5, 7, 5, Cornelis Dirk. Het is wel waar. Ik denk dat het zo lief, Lot. Ja, maar je bent niet lichtbruin, je bent wel blond. Ja, ik ben wel blond. Ik vind de body shop zo. Ja, dat dacht chill. Ik al. Als ik dat als douchegel heb, maar dat is ook pas sinds ik nu op mezelf woon, ga je daar eens waarde aan hechten. Ja, ook. Dat je denkt, oh, lekker je douchegel. Ja, dat heb ik ook heel erg. Het is nu 3:15 en wij gaan even allebei werken. Ro moet even wat dingen doen. En nou, dan zag ik het show, ik moet eigenlijk wat doen. Ik moet een hele thuiswerkrooster voor volgende week maken. En ophaalrooster echt heel veel, maar dan kan Ro ook meteen even wat dingen doen. Waar zij nog niet aan toe was gekomen. Dus dat is top. Stonker, volumekwart voor 8. We gaan. Vriendinnetje van mij en Ro, haar huisgenootje, die kwam thuis. En in principe mag je 1 persoon uitnodigen, zouden we met z'n 3 mogen zijn. Maar zij was een paar dagen niet thuis geweest. Dus daardoor mocht het niet. Dus ik ga weg, want dat zijn de coronamaatregelen. We zijn helemaal kapot. We hebben zoveel gewandeld door de Kinkerstraat en zo. Het was echt wel heel gezellig. En ik heb zoveel tassen die ik straks uit mijn auto moet gaan tillen. Vraag me ook af, hè. Stel dat je op tijd thuis bent voor de avondklok, maar je vergeet iets uit je auto te pakken. Mag je dat dan niet meer pakken? I don't know, maar ik ga lekker naar huis rijden en dan ben ik weer alleen. De laatste tijd kom ik nooit echt meer lekker thuis. Nou ja, nu trouwens valt het reuze mee. Ik was hier even een paar dagen geleden, 2 uurtjes of zo. Dus buiten is helemaal geen zooi, maar ik moet altijd, is het koud, want de vorm staat uit. En ik moet altijd allemaal tassen uitruimen en zo. En dat is maar de vraag hoe het er boven uitziet. Ik weet wel dat ik mijn kleren had opgeruimd in dat uurtje dat ik thuis was. Maar ja, je kunt zeggen ik ga meteen beginnen, maar ik heb vandaag echt zo weinig gechilled. Misschien ga ik wel gewoon chillen. Dat is het voordeel van thuisonderwijs. Ik vind het ontzettend saai aan het worden, maar je kan wel in de pauze die je hebt, in plaats van pauze houden, gewoon even nuttige dingen doen. Zoals opruimen. Dus ik ga denk ik even mijn boodschap uitruimen. Ja, we hebben zoveel gelopen. Oh, ik wil even mijn BH uit. Ik ben echt benieuwd. Je mag er zo uit bol.
hoeveel we gelopen hebben. Oeh, toch 7000 stappen gezet vandaag. Hé, dat is voor mij doen heel veel. Daar ben ik heel erg blij mee. Maar goed, weer thuis. Het is gek en ook weer niet gek om weer thuis te zijn. Ik ben nu dus... Ik ging woensdag na school volgens mij naar haar toe. Dus dat is toch alweer 10 dagen. Ik heb het zo koud, ik ga even springtouwen. 100. En zo weer 100. En ik heb zo online les gegeven. Sexy, hè? En mijn maat in de club. Alright, ik ben net klaar bij afspraak. Ik had echt best wel een drukke stressdag. Want tot 2 uur ben je best wel druk met de kids. En toen had ik meteen een bouwvergadering. En toen had ik een afspraak. En nu is het 5 uur. Nu ga ik lekker naar mijn ouders rijden. Want in mijn eentje mag ik daar gelukkig naartoe. Ga ik daar lekker eten. Dan ben ik daar iets voor 5:30. En dan moet ik, ga ik om 8 uur of zo weer weg. Rijden we op tijd voor de avondklok. Dus wel lekker. Beter dan alleen maar thuis zitten. Zo, wanneer is die afspraak gemaakt? Komt op mij over. Alsof het alleen maar slecht nieuws is. Nee joh. Iemand niet te even. Fuda. Wil ik bij je of? Ja. Thank you. Ja? Eén schep, ja. Je wil niet even zo'n pil zijn. Niet zo, jawel, maar niet te veel broccoli. Daar kan ik niet zo goed tegen. Thank you. Oh my god, ik heb geen tijd om te vloggen, maar cadeautjes. Mijn broertje en zijn vriendin hebben geregistreerd partnerschap vandaag. Echt in de trouw zo. Mooi. Ja, dit is echt niet normaal. Jeetje. Het ziet er echt zo debiel uit dat iedereen dit doet. Melissa, buitenhuis. Neem het dat je wettig echtgenoot Olivier Lisbroek en beloofde plichten te zullen vervullen die aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is hierop uw antwoord? Ja, dank u wel. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Diemen dat je door het huwelijk aan elkaar bent verbonden. Mag ik haar feliciteren? Zoene! Woehoe! Fireworks! Cute! Nee, ja! Woehoe! En ook de overige familieleden van harte gefeliciteerd. Ja, heel bedankt. Nou, en nu heeft mijn schoonzusje ook ineens blitsbloem. Dat is heel raar, want er zijn ook nog eens heel weinig blitsbloems in Nederland. Echt heel weinig. En nu heet ze geen buitenhuis meer. Maar blitsbloem, echt zo bizar. Hoe raar moet het voor haar wel niet zijn? Ik vind dat super raar. Maar wel leuk. En nu... Wow, dit mondkapje gaat wel heel hoog. Ja, ze hebben een huis gekocht. En daarvoor wilden ze ook graag geregistreerd partnerschap doen. Dus ze gaan misschien ooit nog echt trouwen of in ieder geval een feest geven. Nou, ze zijn al getrouwd, officieel. Ze hebben ook gewoon een ja-woord gegeven, super grappig. Dus ik ging even snel in mijn pauze. En nog een half uurtje tijdens de week taak hier naartoe. Had ik geregeld dat het mocht. En nu naar school. Laatste uurtje ben ik dan... Het vragenuurtje doe ik dan op school. En dan heb ik nog een uur om allemaal werkbladen te kopiëren. En werken zo klaar te leggen. En dan komen tussen 3 en 4 de kinderen alles ophalen. Lekker druk dagje weer. Heerlijk, ik hou ervan. Maar het was wel heel grappig, want Oliver zei al van... Oh, ik was er toch nog 42 minuten. Omdat we 20 minuten op school zijn en het is een kwartier rijden. Oliver zei al van... Ja, het is maar 10 minuten, het is niet heel bijzonder. Maar uiteindelijk was het toch wel bijzonder eigenlijk. Dat is wel leuk. Ja, toch je broertje die gaat trouwen eigenlijk. Ik wilde trouwens nog laten zien wat ik ging geven. Ik vond het leuk om aan jullie te laten zien wat ik voor cadeautjes geef. Maar 13 minuten rijden. Daar had ik geen tijd meer voor. Maar ik had voor mijn broertje de screenbar van BenQ. Want volgens mij heeft hij wel een normale computer. En hij houdt echt van dat soort technische dingen. Dus ik denk dat hij dat heel... Ik zag hem al kijken van wow, wat is dat? En voor mijn schoonzusje, dus voor Melissa, Blitzbloem, heb ik een Mockburg horloge en een kaartje erbij. Dus ik denk dat ze daar wel heel blij mee zijn. Ja, als je gaat trouwen verdien je wel even een mooi cadeau natuurlijk. Oké, het is lekker gestrest, want ik wil zoveel mogelijk spullen klaarleggen. Er zitten nu 4 meisjes, heel schattig, niks te zeggen hier in de klas. Dit hebben ze nieuw nodig, boekverslag, complimentjes, leeslijst. Dan was hun schrijfschrift uit, hun estafette nieuw. Voor wie een klapblok nodig heeft, voor wie een schriftje nodig heeft, voor wie vulpen, inkt, gum, potlood, wat dan ook nodig heeft.
En dan heb ik hier allemaal extra werk. Want ik wil gewoon dat ze zich niet gaan vervelen. Dus dit kunnen ze allemaal maken. En dan heb ik hier ook nog kleurplaten. En hele moeilijke rekenopdrachten voor wie dat wil. Nou, nu heb ik het meteen aan jullie uitgelegd. Pak maar. Nou, iedereen is geweest. Helemaal super. We kregen ineens een berichtje dat er rellen zouden komen. En dat ouders het niet zo fijn meer vonden om te komen. Dus ik zei, nou, kom dan al eerder. Dus 4 zijn eerder gekomen. En de rest kwam eigenlijk op de aangegeven tijd. Ik dacht, nou, wie er niet komt vanwege de rellen, ga ik wel even langsbrengen. Maar iedereen is gekomen. Echt zo'n chille klas. Top. Super veel werkjes. Wat alleen echt balen. Ik kon echt wel janken. Echt, dat was echt aanstellen. I know. Maar we hebben van die kaartenmappen en kopieermappen voor rekenen met van die dikke plastic dingen erin. En als je die wil kopiëren, moet je het echt handmatig. 1 zijde, 2 zijden. En dan doe ik hem 1 keer. En dan doe ik het allemaal achter elkaar aan. Uiteindelijk komt alles eruit. En dan doe ik dat in een stapeltje. Zo hoep erin. En daar maak ik een boekje soms met een nietje. Dus ik was aan het wachten tot al die 1 dingen eruit kwamen. Maar daarvoor kwamen eerst nog andere dingen eruit die ik aan het kopiëren was. Want ik had heel veel er doorheen gegooid. En toen kwam er iemand naar me toe gerend. Juf, een andere juf heeft de stekker eruit getrokken. Was jij aan het printen? Er ging van alles, kwam van alles uit. Ik zo, nee, dat hoorde, want ik ben boekjes aan het maken. En toen was dus alles wat in het geheugen van de printer stond geannuleerd. Terwijl er nog niks uit was gekomen. Dus ik had echt super goede dingen bij elkaar gezocht over alles waar we nu mee bezig waren. En toen dacht ik, ja, dus echt letterlijk niks is eruit gekomen. Zo niet dat het eerste eruit kwam waardoor ik nog wat kon doen. Toen dacht ik, ja, ik ga dat echt niet opnieuw doen. Dus ik heb nog wat andere dingen opgezocht. Ja, ik kan echt niet ertegen als ik iets dan exact opnieuw moet doen. Dus heb ik maar gewoon andere dingen van internet opgezocht. Maar dat was wel even baden, want ik was echt bijna 3 kwartier was ik daarmee bezig. Met alles uitzoeken. Voor niks. Maar oké, okay. Live. Nu heb ik super veel trek en ben ik helemaal aan het shaken. Dus ik ga lekker naar huis. Het is 4 uur. Ik ben heel blij met hoe alles gedaan is. Echt top. Ik realiseerde me vandaag trouwens wel dat het zo logisch is dat als je hetzelfde blijft eten, dat je aankomt als je thuis zit. Want hoe vaak ik vandaag naar het kopieerapparaat ben gelopen. Ja, nu was het natuurlijk iets meer dan je normaal kopieert. Maar normaal loop je ook zoveel heen en weer. Al is het naar de wc om thee te halen. Nu is dat in mijn huis al helemaal letterlijk 5 stappen naar de wc en 1 om thee te pakken of zo. Dus dat besefte ik me wel van, jeetje, ja, leuk dat je aan het rennen bent. Of een beetje springtout, maar dat je wandelt. Maar het is allemaal niet extra hoor. Het is allemaal nog niet eens wat je normaal beweegt. Dus dat is wel echt een nadeel van thuiswerken, vind ik. Want het kost je normaal minder tijd om die stappen te zetten. En nu moet je echt er tijd voor maken. Ja, je bent eigenlijk de hele dag aan het werk. Dus alleen in de pauzes kun je bewegen. Normaal tijdens je werk loop je, maar nu tijdens je werk zit je, snap je? Dat is wel echt een verschil hoor. Dus ja, ik maak me daarom ook wel iets minder zorgen. Ik denk, oké, okay, als je weer aan het werk gaat en alles wordt normaal, dan komt het heus wel goed met dat gewicht. Ik ben nu trouwens zo ongesteld, ik heb zoveel buikpijn. En het voelt alsof er echt 3 baby's in mijn buik zitten die eruit willen. Kennen jullie dat gevoel? Oké, nou, ik ga lekker naar huis. Ik heb meteen zin om dan nog... Ik dacht ineens, oh, ik ga naar de Maxis, ga ik lekker naar Xenos. Toen dacht ik, oh nee. Die is dicht. 4:30. Nee. Ik moet weekvlog editen. Ik moet een bestelling maken. Ik wil eigenlijk opruimen. Koken. Ik wil eigenlijk maar zoveel wat ik wil doen. Dus lekker naar huis. Alleen vandaag heb ik dus niet gerend of zo. Maar ja, het was gewoon te druk. Dus dan accepteer ik dat ook. Ik ga echt niet nu ook nog mezelf aan en om te rennen. Want mijn buik doet zoveel pijn. Dus ik ga morgen lekker rennen. In een kleine pauze. In een grote pauze ga ik weer naar haar toe. Want ze hebben om 1:50 een afspraak. Dus... tjus. Nu heb ik trouwens zelf helemaal niets gepakt op school. Ik denk, had ik niet ook wat nodig uit mijn lokaal, maar volgens mij niet. Even kijken, ik dacht voordat ik meteen ga zitten, ga ik eerst nog eventjes iets toch in huis doen. Even iets, gewoon voordat je instort, want dan doe ik niks meer, ik ken mezelf. Oké, nog even naar mijn to-do-list. Vandaag, ik had maandag echt heel veel wat ik niet heb gedaan. Bestelling maken, comme weekendtas uitruimen, weekvlog editen, sieraden online zetten. Facturen sturen, lensvloeistof bestellen, rapporten, facturen opvragen, eentje inkt, verzendlabels bestellen. Vandaag heb ik alles gedaan. Qua echt to-do. Ik heb altijd zeg maar to-do van wat moet, dus je moet om 4 uur hier zijn. En to-do, wat zou je eigenlijk vandaag even moeten doen. Pusje? Niet bijten, hè? Pusje? Wil je kusje? Bolly? Goed zo, kusje. Kusje, Bolly?
bezig met een leuk pakketje. Hier zit een initiaalketting in de letter van de klant. Een kuttasje. Een heel leuk handtasje. Die ik niet goed kan laten zien. Deze broek. Een body. En deze. En deze. Zo leuk, er wordt vet veel besteld. En ik heb als één retourtje gehad van de boxen, dus dat is echt heel leuk. Super lekker. Kijk, ik heb net voor het eerst de shake genomen van Naturally Fit, die cinnamon die ik net liet zien. En hij is echt mega lekker. Het smaakt echt naar die Oreo cinnamon die ik in New York had gekocht. Echt heel lekker. En het vult, zie ik goed, zeg maar, vergeleken met die cute shakes en die weight care shakes. Ik zit echt super vol. Ik krijg er een hele opgezette buik ervan. Want ik kan gewoon niet goed tegen de eiwitten. Dus ik weet niet of het echt goed voor mij is. Want mijn buik gaat echt zo. Ook van die andere. Maar hij vult in ieder geval echt een stuk beter. Dus ik ga lekker die... Als mijn buik is echt, dan ga ik in ieder geval eerder verdienen voor die cute shake. Hallo en welkom bij vrijdagavond. Ik heb vandaag niks gefilmd. Ik wilde vandaag even de deur uit. Maar ik was ook heel lui na mijn werk. Dus we hadden een deal gemaakt. Haar ging koken en ik ging boodschappen doen lopend. En ik heb deze twee tassen getild. Zijn jullie trots? Hey Bonnie. Ik zal even laten zien wat ik heb gekauft. Hallo. Dit is tabasco, maar dan goedkoper. Wist ik niet eens. En lekkerder met ook cayennepeper, azijn, water, zout en knoflookpoeder. Ik dacht, als je dit doet, hoef je niet die hele dure tomatensap volgens mij te kopen. Dan heb je, kan je het gewoon zelf maken. Met lekker spice. Ik heb 2 flessen tomatensap. Vanavond willen we lekker Bloody Mary's drinken. Selderijtje erbij. Dit zijn mijn lievelingsolijven. Hazij over 2 biertjes wil halen. Avocado, 4 golden kiwis. 2 peren die nog hard zijn. Dit vind ik laatst tijd heel lekker. Ook in selderij. Dit is voor mijn koffie. Dit is heel lekker. Dit is een cadeautje. Dit is een komkommer. Mierikswortel vind ik ook zo lekker. Dat wil ik al heel lang halen, maar ik vergeet het steeds. En dit is eigenlijk hele gezonde, goede dingen gekocht. Ik vind het altijd zo gezellig, die avondjes lekker samen koken. En dan ga ik altijd hier op de bar zitten. Tomaten te koken. Dit is echt lekker, jongens. Maar dit is trouwens ook best wel goed voor de lijn. Gewoon tomatensap. Hij heeft deze gekocht. Voor mij eigenlijk. Omdat ik gewoon net iets meer vlees heb dan ik wil als ik hier ben. Ik ben wel heel benieuwd. En dit is dus vet uit de oven. Het ziet er zo lekker uit. Goed proeven. En dit is een zoete aardappelpompoenstamppot met uien. Dit is echt goddelijk. Ik krijg nu wel een klein beetje buikpijn van tomatensap. Ik moet nu even stoppen. Af is het niet lekker. Echt? Ik denk dat vegetarisch vlees beter namaak is dan een worst. Echt wel? Zie je goed nagedaan? Huh? Wel? Oh, ik vind het super goed. Het is echt de nasmaak en de structuur. Maar aan het begin heb je echt heel erg wat rook. Nou, ik vind het minst goede vind ik de structuur. Dat het echt een soort van klei-achtig is. Maar de smaak vind ik heel bijzonder. Heel knap. Komt hoor. Goedemorgen. Ik ben lekker wit ineens. Ik heb in bad gezeten en ging net tot heel laat slapen. En nu is het al 2:30. En ik ga nu een soort opstaan. Hi, good morning. Zo, die hand. En dan nu. Deze mega was. Ik hou best van wasjes draaien trouwens, ik vind het echt geen probleem. Zo, die hand. En dan nu. Lang wandelen voel ik meer van dan kort rennen. Oef. Ik ga even deze maken. Alleen dan in cupcakes, want we hebben geen springvorm. Heel makkelijk hoor. Zou dit rood worden? Oh ja, het wordt wel. Nou. Bolly. Oelala. 10 minuten met een... machine. Nou, hoe lang zal dat met de hand zijn? Ik vind dat zo overdreven, 10 minuten. Ik vind dat altijd zo overdreven. Het is echt wel gemixt hoor, over 3 minuutjes ongeveer. Nou, het is best een dikke mix. Ik doe het nog liever met de vork. Je moet het dus altijd echt
10 minuten met een mixer roeren, maar dat is er niet. Dus ik heb het met de hand gedaan, dus dan zal het wel minder fluffy zijn. Maar ik denk wel dat het voor een cupcake prima is. En als het lekker is, ga ik het ook gewoon nog een keertje in de officiële vorm maken. Oh, dit is altijd zo lastig. Hola, het is vakantie. Ik ben kapot. Dit is echt zo lekker. Ik vind botercrème niet zo lekker, maar creamtjes vind ik super lekker. En ik heb dus Philadelphia gebruikt. Normaal heb ik altijd monchou of zo, maar ik heb dan 300 gram gedaan in plaats van 200. Want dan is hij iets meer dat roomkaasige in plaats van dat super zoete. En hij is ook gewoon, terwijl ik met de vork heb geroerd, echt heel lekker creamy. Ik denk dit dan in een soort spuitzak. Ik weet niet of hij iets heeft van een zakje, maar ik hoop alleen dat het stevig genoeg is. Maar ik denk het wel als ik het zo zie. Oké, jongens, dit zijn de cakejes. En nu ga ik ze in de vriezer doen. Die icing is heel lekker. Hallo, werkdag zit erop en ik ben inmiddels ook weer thuis. En mijn huis heb ik achtergelaten met een schone was, kleding, spullen die ik nog moet uitzoeken nog steeds. Allemaal spullen achter me die ik aan het uitzoeken was voor de surprise boxes. In het weekend zijn er 14 surprise boxes besteld. Zelfs, tenminste 14 bestellingen. Eentje is bijvoorbeeld, die heeft 3 boxen besteld. In totaal 200 euro. Echt bizar, geweldig leuk. Maar dit gaat zoveel werk worden om deze boxen samen te stellen. Want ja, er zijn toch best wel veel persoonlijke eisen en wensen in. Wat natuurlijk super is, want dat heb ik zelf bedacht. Maar wow. Dus daar ga ik nu even mee aan de slag. Want dat wordt echt heel veel werk. Trouwens, een havermelkkoffie. Ik krijg tot nu toe allemaal hele leuke berichtjes van Charlotte. De box is helemaal top. Ik ben daar zo blij mee. Ik heb maar 1 retour tot nu toe. Echt geweldig. Dus ja, echt. Ik ben zo blij dat dat tot nu toe een succes is. Heel leuk. Ik ging even door met mijn een bak maken met allemaal beautyproducten erin. Want je krijgt natuurlijk bij die surprise boxes gratis beautyproducten. En dat vond ik heel erg leuk, omdat ik vaak in het verleden dingen opgestuurd kreeg. Dacht ik, ja, dan maak ik mensen die dat bestellen blij met dat soort mooie producten. Maar ik raak er echt doorheen door die mooie producten. Dus ik moet ook gewoon zelf dingen gaan bijkopen. Maar ik ben nu eigenlijk een beetje aan het kijken naar wat ik eigenlijk allemaal nog heb liggen. Dus ik heb ook tussen mijn eigen verzameling maskertjes gekeken. Dan ben ik even allemaal aan het uitzoeken welke items je dus bij bestellingen krijgt. Maar ja, eerst had ik echt best wel dure producten. Van echt best wel mooie merken. Maar ja, daar begin ik gewoon doorheen te raken. Dus, maar ik heb bijvoorbeeld wel nog hier zo'n Benefit. Dus ik moet een beetje kijken per orderwaarde ook. Weet je, als iemand wat duurder bestelt, dan wat duurder beautyproduct erbij. Dus ja, zo ben ik eigenlijk van alles een beetje aan het verzamelen. Wel heel leuk. Maar ik heb iets heel leuks, want ik heb mezelf getrakteerd op mijn webshop op een labelprinter. Dat is best wel een uitgave, nou ja, 200 euro met rollen erbij. Maar daardoor kan ik nu, hoef ik niet meer steeds alles per 4 met die grote printer, maar kan ik gewoon 1 voor 1 mijn labeltjes gaan printen. En dat neemt een beetje de druk weg, dat je denkt, oh, ik moet wachten tot ik er 4 heb. Blablabla. Nou ja, het is gewoon veel chiller. En ik ga hem nu voor het eerst testen. Ik hoop dat hij het doet. Ik heb maar gewoon die rol erin gedaan. En oh, hij moet natuurlijk die labelprinter vinden, maar die ziet hij niet. Die moet natuurlijk eerst installeren ofzo. Oh, ik moet hem natuurlijk even aanzetten. Ja, dit is hem. Oh my god. Oh my god. Oh nee, dit klopt niet. Veel te klein. Huh? Oh nee. Nu kan ik het niet meer stoppen. Het gaat dus helemaal mis. Ik snap er helemaal niks van. Helemaal mis gaat dit. Oh my god, eindelijk. Ik kan niet veel inzoomen, maar eindelijk. Nou echt. Nou, het is echt super zonde. Maar ja, ik weet niet. Ik moest het zelf uitvogelen. Wel echt geweldig dit zeg. Je wil niet weten hoe dit mijn leven beter maakt. Maakt het zoveel makkelijker. Oh my god. Oh, ik was helemaal blij, maar niet het hele adres staat erop. Chill. Oh my god, volgens mij is het nu eindelijk goed. Echt, hoe kan je dit weten? Ik heb het maar echt moeten testen. Dit zijn mijn instellingen. Ik heb geen idee. Dit is weer allemaal erbij gekomen, hè, om te verspillen. Nou, 7 grote surprise pakketten weggebracht. Dan had ik 2 dozen van de mango. Ik heb een keer bij de mango besteld. Dan moest ik 2 keer heen en weer fietsen. Ondertussen op de weg ook nog mijn To Good To Go box opgehaald bij de bakker. Want dat wilde ik weer een keer doen. Vroeg ik aan de... Sorry. Bij het postkantoor zei ik tegen ze, jullie hebben kinderen. Zo willen jullie een brood. Heb ik het weggegeven. Dat vind ik best wel leuk.
Zoiets zou ik echt vaker willen doen, maar ik weet niet wat voor mensen dat graag zouden willen. Nu ga ik even naar het vuilnis om allemaal vuilnis weg te gooien. Dozen en allemaal dit. De hele zak die ik nog heb staan van het uitruimen van alle spullen. Verleden tijd. Het is al geweest. Tegenwoordig tijd. Nu. Ik liep naar school. Liep. Verleden tijd. Goed zo. Laatste. Oké, ik heb dus zo'n nagelding besteld. Voor 18 euro of zo op bol.com. Want ik dacht, nou ja, het is sowieso wel handig om te hebben, joh. Allemaal van dit soort dingen erbij. Het is best wel veel werk om het eraf te krijgen, maar ik heb nu de lakker af. Dit kun je natuurlijk gaan weken. Ik doe het liever zo. Kijk hoe ver ik kom. Misschien kan ik het laatste er nog een beetje afweken. Maar dit is wel best goed. Dit ziet er als het lelijke zwarte, maar in ieder geval eraf is. Nu mijn andere hand is moeilijker. Je moet best wel veel kracht zetten en je wil ook weer niet te ver. Ik weet ook niet welke nou het beste werkt. Ik heb ook al zo'n schuurpapiertje geprobeerd. Volgens mij is dat minder goed. Ja, het kan met allemaal eigenlijk. Is het een beetje hetzelfde. Oké, dit is binnen en ik ga het nu doen. Eén schepje van die, anderhalf van die. En ik heb gelukkig nog handschoenen gevonden in een ander blondeersetje. En deze kwast. Ik heb niet zo'n speciale highlight kwast. Ik ga gewoon heel voorzichtig hele kleine plukjes bij de aanzet doen. Want ik wil het nu doen. That's me. Oh, en dit zijn mijn stompnageltjes. Nu gewoon even lekker laten groeien. Er is één denk ik te veel. Of niet? Nee, ik wil denk ik ook wel wat verder in mijn haar doen. Maar het ruikt best wel lekker. Oh, dit is veel. Ik doe het in een soort maskerbakje dat ik heb. En nu anderhalf van de vloeistof. Maar haar is ook echt niet meer cool trouwens. Dus ja, ik weet niet of ik het ook aan de onderkant moet doen. Oh, veel? Wordt het niet veel te veel? Spannend zeg, dit is gewoon echt zoals in de salon. Voor zover ik weet. Geweldig. Bolly. Ik heb heel veel goede reviews. Wow, het is foamy. Heel veel goede reviews. Hallo! Hierover gelezen. Geweldig. Heerlijk. Wauw. Nice. Oh my god, zo leuk. Ik heb een betaalde samenwerking en kleding ontvangen van Guts & Gusto. En ik ben zo benieuwd en zo excited. Ik had ook twee paar schoenen gezien. En ik hoopte dat er in ieder geval een paar schoenen bij zou zitten. En zo te voelen is dat zo. Dus ik ben echt heel benieuwd. Oh my god, zo spannend. Jeetje, wat pakken ze dit mooi in. Wat netjes. Hi Charlotte, heel veel plezier met deze leuke items. We zijn nu al benieuwd naar de vlog. Hi Charlotte, heel veel plezier met je stelling. Wat doen zij dit gaaf? Echt wel leuk. Oh my god. Ik ben zo benieuwd welke schoenen erin zitten. Oké. Exciting. Wat is dit? Leuk. Oh my god, yes, die tas. Die vond ik zo leuk. Het broek. Het shirt. En de trui met de rit, yes. Spannend. Oh, wow. Oh my god. Ah, wow. Deze zijn zo te gek. Oh my god, oh my god. Helemaal verliefd op deze. Wauw, zo gaaf. Jongens, echt van leer. Ik vind de kleding dus al heel leuk, maar ik wist helemaal niet dat Guts & Gusto dus ook van die hele mooie schoenen verkocht. Ze hebben echt van die hele betaalbare schoenen van 25 euro, maar dus ook echt leren laarzen en zo. En ik had ook nog een paar gezien die ik heel vet vond, waar ik echt verliefd op was. Maar op deze was ik ook echt verliefd en ik ben hier zo blij mee. Ik ben heel erg benieuwd hoe ze staan. Deze vond ik helemaal geweldig. Ik ben dus echt... Oh my god, ik wist niet dat de binnenkant zo leuk was. Ik ben helemaal obsessed met shoppers. Ik vind dat echt, sommige mensen zeggen, vriendinnen zeggen wel eens van het ziet er echt niet uit. Ik vind het geweldig. Maar deze was dus steady, maar hij heeft deze binnenkant. En dit vind ik zo fantastisch. Oh my god. Ik heb trouwens een kortingscode voor jullie, die staat in de beschrijving. Deze is stevig en fluffy en geweldig. Oh jongens, dit is toch geweldig. Hier ben ik echt zo blij mee. En dan dus drie kleding items. Ik hoop zo dat ik in de broek pas. Heb ik nou voor 42 gekozen voor de zekerheid.
40. Oh, ik hoop echt dat ik erin pas, want het is een zwarte skinny en dat heb ik best wel nodig in mijn leven. En volgens mij zit het roze shirt, was in de sale geloof ik, maar ik vond hem echt heel leuk. Ja, deze vond ik super leuk, vooral voor de zomer. Dan draag ik graag dit soort shirts, echt heel leuk. En ik ben helemaal gek op dit soort truien met van die ritsen erin. Dus ik ben heel blij dat ze die ook heeft gekozen. Dat is deze. En volgens mij is het een one size, dus ik hoop dat die goed zit, maar zo te zien wel. Super leuk. Oh, ik ga het straks passen. Ik heb er helemaal zin in. Ik moet vast eventjes passen. Ik ben echt benieuwd. Oh, het zit echt precies goed. Ik ben blij, want heel soms vallen dit soort laarzen wat kleiner. Een hak, maar wel echt goed te doen. Oh, ik ga het nog natuurlijk even leuk laten zien. Maar ik moest het vast even proberen. Zo leuk. Er zit een rits in, maar je stapt er zo in. Heerlijk. Ik vind ze zo tof. Echt cowboy. Ook qua mijn kuiten echt perfect qua lengte. Niet te hoog. Heerlijk. Ik heb er eens boodschappen besteld. Even kijken. Lekker. Molly, je moet even stoppen met dat groep, want mensen vinden het niet meer leuk. Deze. 4 van deze. Maar eigenlijk voor de webshop. Om bij bestellingen te doen. Hallo, ik ben thuis. Ik was echt zo blij met deze tas. Ik heb nog even wat boodschapjes gehaald. Want ik had een afspraak in de supermarkt. Zat ernaast. Maar hij is zo leuk. Ik ben er helemaal blij mee. Dat heb ik gehaald. Vanavond weer even die wraps met grote kip en avocado. Die wraps had ik nog. Oh, daar heb je ook limoen voor nodig. Was ik helemaal vergeten. Ik had het gewoon voor mijn water gekocht. Maar dat komt goed uit. Morgenochtend. Dit weekend ga ik naar Hades. Niet te veel nodig. Nog een keer Starbucks. Zoveel zin in een vers sap. Gember om weer een keer met het appelsap een juice te maken. Wortels. Holly. Ik dacht, ga ik nog een keer blonderen of doe ik even zilver shampoo erin? Fudge. Ik doe zilver shampoo erin. In het bovenste gedeelte. En dat laat ik even lekker een tijdje intrekken. Ondertussen ga ik bestelling maken voor. Kom maar. Er is net weer een bestelling geplaatst. Polly. Van €150. Het gaat zo goed. Ik ben echt blij. Kusje. Zo. Wat lief. Je bent lief, schatje. Straks moet ik weer werken elke dag en dan zie ik je niet meer zoveel. Jammer, hè? Je bent zo lief. You are so fluffy. You are so fluffy. Facts by Ha. Zijn die ook gekocht? Leuk. Ja, dat was iets gekocht, maar toen moest ik stoppen. Oh, dat is zo lastig om te zoeken. Oké. Deze heb ik al gevonden. Ik zoek alles bij elkaar en dan gaat haat inpakken. Dit is één bestelling. Nou, de volgende geeft aan dat ze houdt van stoer en vrouwelijk. Dus ik vond dit t-shirt heel leuk. En dit gekke jasje wat nooit op de website is gekomen. Vond ik wel echt een bomberachtig jasje. Heel tof. Sowieso leuk als mensen ook een wat duurdere box bestellen. Dan kan je ook dit soort items erin doen, weet je wel. Want zo'n jasje, ja, die is wat duurder natuurlijk dan gewoon een t-shirt of zo. Deze zonnebril vind ik ook wel echt passen bij stoer en vrouwelijk. En dan denk ik deze muts. Jongens, dit is zo leuk om te doen. Oh nee, ik ga voor deze. Deze vind ik echt tof. Nou, deze vind ik ook wel passen bij stoer en vrouwelijk. Dit is die hangende leopard plantenpot. Dat was echt een bestseller, maar ik had er best wel veel van. Dus die vind ik ook leuk om erbij te doen. En dan nog 2 beauty items. Oh, dit is zo. Dit is toch helemaal stoer en vrouwelijk? Nou, dat vind ik ook wel bij stoer en vrouwelijk passen. Helemaal leuk. Ik ga het even inpakken. Nice. Weer een mixbox en zij is zwanger. Dus ik dacht, dan is dit schaaltje en het kattenkleedje. Ja, het ziet er niet uit, maar het kattenkleedje is dan wel, denk ik, heel erg leuk om erbij te doen. Ik weet niet of ze een jongen of een meisje krijgt, maar dit is sowieso schattig, denk ik. Ze zei, mocht er een broek bij zitten, dan graag stretch. Ik denk, dit is trouwens de allerlaatste hele fijne flared broek, die dus ook niet lang is. Ik weet niet wat haar lengte is, maar voor de gemiddelde mensen is dit gewoon fijn. Want vaak zijn ze te lang. En hij heeft stretch. En ze heeft normaal M. En is dan een L. Ik denk dat dat wel heel chill is voor iemand die zwanger is. Ik hoop dat ze van dit printje houdt. Ze zei, ik hou niet van heel opvallend. Maar is dit heel opvallend? Ik vind het wel niet. Ik ben bang dat hij bij de benen misschien te wijd is en toch te opvallend. Dus ik doe hem toch niet. Dan ga ik denk ik voor misschien een leuke roze blouse. Lekker een beetje wijd valt. Ja, deze is echt te gek. Dit is een M, maar die valt dus echt super wijd. Hij is wel wat kort, maar dat is misschien juist wel tof.
Of moet het juist lang zijn als je zwanger bent? Weet je wel dat het over die buik heen valt? Ja, deze bestelling vind ik super lastig. Ik heb deze trui ook, denk ik, die is perfect. Maar ze houden niet van paars. Ik heb zo'n hele leuke paarse sterrenblouse, maar ze houden niet van paars. Dat is echt heel moeilijk. Ja, dan misschien gewoon deze lekkere hoodie. Dat is toch ook heerlijk. Kijk, ik weet niet, wil ze iets dat ze er leuk uitziet als ze zwanger is of dat ze lekker kan chillen? Nou, deze gaat ze sowieso wel fijn vinden. Oké, deze box was dus €50 inclusief verzendkosten met een waarde van 70. De trui is 30, 55, 70. Ik weet niet precies hoeveel deze zijn, iets van 8. En dan dacht ik, als zwangere vrouw is het misschien wel handig dit. Want je groeit toch, zeg maar. En dan kan je hiermee je BH groter maken. Ik dacht, dat is niet vet handig. Er hoort één ding bij, maar dan doe ik ook nog dit zilvermasker erbij. En dan hoop ik gewoon dat ze het helemaal leuk vindt. Het blijft lastig, maar ik hoop het. Lekker oversized trui, oversized blouse. Laten we het hopen. Nou, dit vind ik geweldig, want er wordt bijna nooit maat S besteld. En nu dus wel. En ze heeft maar eentje van €25 met waarde 40. En dit broekje was 30, maar is nu in de sale. Deze was ook 30 en is nu in de sale. Daar mis je eigenlijk al €40. Maar ik wilde wel nog iets anders bij. Dus dan doe ik deze pincet erbij. En nog deze headband. Ja, als je een mixbox bestelt wil je niet alleen maar kleding. Ik kan ook alleen voor de top gaan en wat anders. Maar ik dacht, dit is zo'n leuk lookje. Ik moet dit gewoon naar haar opsturen. Dus dit is het volgende pakket. Ik vind het helemaal geweldig. Echt zo leuk. Nou, een kledingbox van 35 is best wel lastig. Maar ik vind het wel leuk. Dat is precies goed. Maatje L. T-shirt. Zelfs een leuke combi. En dit zomershortje. Nou, toch helemaal leuk. Beautyproduct erbij en klaar. Oh, die vind ik echt heel leuk. Nou, weer dat leuke broekie. T-shirtje erbij. Weer een pakketje van €25. Deze bestelling is echt bizar. Dit is echt niet normaal. Zoveel. Ik ben nog niet eens klaar. Er moeten ook nog sieraden bij. Oké, vol homespullen, vol kleding, vol met sieraden. Mega pakket. Grootste ooit gaat dicht. Wow. Oké, goodbye. Ik heb mijn camera mee, maar ik heb niks gevlogd. Ik ben weer op mijn werk geweest met mijn fiets. Yeah. Alleen ik was vergeten om eten mee te nemen. Dus ik heb... Het is 4:00, 4:55. Het enige wat ik heb gegeten is een yoghurtje. Dus ik ga nu heel snel avocado toast maken. Ik ga zo naar H. Ik ga rustig aan doen. Hallo. Ik ben bijna bij H, nog 20 minuutjes. Maar ik had zin om koude koffie te halen bij Starbucks. En trouwens, niemand heeft hier iets van gezegd dat mijn auto zo netjes is. Ik krijg altijd vet veel gezeur over mijn auto. En nu is hij super netjes en niemand zegt wat. Hier is Bolly. Ik hoef ze lekker niet zo heel veel spullen mee, omdat ik maar 2 nachtjes blijf. Ik heb een cold brew met 1 pompje vanille. Die krijg ik dan gratis, dat vind ik altijd wel lief. En havermelk. Ja, ik vind een cold toch altijd wel even wat anders dan als je hem thuis maakt. Lekker. Ik hou ervan als je geen haast hebt. Heerlijk. Doei. Mijn haar is best oké, hè? Wij eten pizza. Wow, lekker donker hier. Oh, lekker. Ik word wakker en dan wordt hier een verse smoothie gemaakt. Hé, hey, we hebben ook havervlokken, hè? Wij hebben lekkere cinnamon buns. Wij hebben lekkere eitjes. Wij hebben lekkere smoothie en juice. Lekker even het huis voor mezelf. Dus ik ga lekker in bad. Lekker, lekker met olie. En met Fluffy. Gaan we samen in bad. Gezellig. Wij gaan even deze maken. Die heb ik in New York gekocht meer dan 1 jaar geleden. Zo leuk. En we hebben allemaal zakjes. We hebben een filmpje erbij. Zodat we het zeker weten goed doen. En we gaan nu beginnen met dit zakje. En dat wordt de rijst. Wolly vindt het ook heel spannend, hè? Je bent zo lief vandaag, Wolly. Ja, perfect. Toch? Perfect. Leuk, hè? Te cool, toch? Hoe kan dat? Mm. Jongens, hoe mooi ziet dit eruit. Ik ga even sojasaus maken. Lekker! Volgens mij is het echt best wel lekker. Ja, Bolly? We gaan strawberry mojito's maken met bruine rum. En we maken ook een kindervariant met sinaasappelsap. En we doen er aardbeien in en munt en limoen en bruiswater. Lekker! Oké, we hebben dus een mega ijsblok gemaakt van een cupcake vorm en kleine ijsblokjes. Alles zit erin. En dan nu moet er nog alleen bruiswater bij. Kijk even hoe lekker dit eruit ziet.
Wally. Wally, vind je de sneeuw zo mooi? Oh ja. Yeah. Wally is super mooi met het licht van de sneeuw. Hij is heel lief. I love you. Ik ging nog eventjes langs om nog eventjes te sleeën buiten. Want we wilden eigenlijk naar vrienden, maar dat mag niet. Vanwege corona. Maar we konden wel even buiten bij hun voordeur even sleeën. Dat was wel leuk, want ik wou niet nu onder huis en dan had ik niks van de sneeuw gezien. En Bolly die zat eventjes, gewoon een kort, het was echt een kwartiertje. Die zat hier nog even lekker in de warme in de auto. Daar komen ze weer. Ze zijn super hard aan het sleeën. Nou jongens, de sneeuw is bizar. Het is echt bizar. Het was best wel pittig op de weg. Ja, ik ben zeg maar voor heel veel dingen bang. Achtbanen, dat soort dingen durf ik allemaal niet. Maar rijden in de sneeuw vind ik dan weer echt niet eng en best wel leuk. Ik ben gewoon voorzichtig, maar ik vind het best wel tof. Ik durf dat best wel goed. Maar ik zie er echt wel tegenop om morgen weer naar mijn werk te gaan. Want het is wel echt een slechte timing. Ik bedoel, je doet er echt heel lang over hoor. Om ergens naartoe te komen. Het is... Dit zie ik als ik mijn deur open doe. Het is echt bizar. Kijk, dan zijn ze er nog niet de deur uit geweest zo te zien. Het is niet zomaar een beetje sneeuw. Ik bedoel, ik krijg hierdoor echt zin om lekker wintersport te doen. En dan daarna lekker op de bank. Maar niet echt zin om naar mijn werk te gaan met dit weer. En ik ben blij dat ik deze jas van haar heb. Het is een oude jas van hem. Hij is te groot, maar super leuk, vind ik. Want ik heb helemaal geen goede winterjas. Dus dan kan ik hiermee in ieder geval het schoolplein overleven deze week. Ik moet natuurlijk ook 5 dagen werken. Ja, ik denk wel van, oké, morgen... Nou ja, 7:30 de deur uit of zo. Ik weet niet hoe lang ik ga moeten krabben. Ik heb ook echt een leuke outfit aan waarvan ik denk, waarom heb je een leuke outfit aan nu, Charlotte? Het is zondag. Aangezien dit topje nieuw, maar die heb ik ze bij de Mango besteld. Super leuk. Met gewoon deze flarebroek die ik al 100 keer aan heb gehad en deze naked blazer die heel groot is. Ik weet niet waarom ik dit nu aan heb, maar ik ben een beetje op tijd naar huis gegaan. Het is nu 4:15 of zo, want dan kan ik tenminste nog lekker wat dingen doen. Want volgende week rapporten en dan ben ik elke dag echt keilang mee bezig. Dus kan ik nu nog even weekvlog editen. En webshop en dat soort dingen. Nou, en dit is hier de status. Ja, het is heel mooi als je binnen bent.